Ik schilder portretten en dit was een portret in opdracht. Het is een meisje, ze heet Merel. En ik had op het moment dat de brand uitbrak de etalage. Wij hebben, het kunstenaarscollectief heeft een regeling dat we om de 5 weken kunst gingen wisselen. Begin september riepen een 8 kunstenaars de nieuwe galerie Ogenblik. Op de kelders nummer 27, naast de kleinwinkel dat de Grote Bronsneum begon. Haar kunstwerken en de galerie gingen verlen in de vlam met het bluswetter. Gerda Dauma stie in de winkel, doet de bron uit Bruts. En ik dacht, ik moet het geldbakje maar pakken. Dat is van u zal ik leren. Dus ik ging in de kelder. En dan kom je eruit en dan denk je, wat moet ik nou meenemen? Van waar moet ik wat pakken? En toen weer een politieman en die zei, er is ontploffingsgevaar, je moet het eruit. En dan ben je boeten en dan, nou ja, dan zwart je wereld in. Ik dacht ze mij, nee het vernielen, dit kan het. Ik moet erin blijven, ik moet alles bewaken. En dat kon net, ik moest voort. Wij zijn nou bang dat het zo lang wordt voordat er iemand in kan dat het al je verlen is. Het pand naast onze winkel, dat zeggen ze van dat het kan instwatten. Dat wordt nou stut. Nou, zolang dat gevaar er is, dan mag je niet in uw pand, denken wij. Hoe jou het wollen dan? Jawel, ik wil er wel even in. Ik ben maar liets en ik kan zo wel wat pakken. Ik kan heel het rennen, hè? Maar ik kan het. Het is zo volle werk en we hadden zo'n soort leefde in. Hè? Ja, leefde en tijd en ik natuurlijk ook geld. Het is een ramp. En het allerslimst vinden wij natuurlijk dat die jonge man stoon is. Hè? Die mensen niet alles kwijt binnen. Ja. En dan komen wij met uw kunst. Dan denken wij aan onszelf en dan zeggen wij van ja, het is echt slim voor u. Hoe zag jou de toekomst? Wij gaan terug. Wij plakken weer naar behang op een morgen en als ik 10 uur heb, maak ik weer schilderen.